Goeie, welkom op Skielge. Joert in het Oerljournaal. Jelly Skippers van Burgum maken theater over de stilte op het waard. Een muziektheaterstuk maken toch 4 folkbands. En theater komt aan op het eiland. Verleden jaar werd een eruptie van emoties, maar dit hier de volslooine stilte. Henk de Biezebeek zegt de nijste vaststelling van regisseur Jelly Skippers van Burgum, de onnoembaren. Het is echt vechten tegen de elementen hier, hoor. Want je hebt, met vloed kun je weinig, dan staat het gewoon tot je knieën in het water, dus dan doe je weinig. En de wind is ook een moeilijke, die zit vaak in de weg. Dus het is wel hard werken hier. Het waait hier gewoon heel hard, dus soms ook gewoon helemaal gestoord van die wind om in hollen. Daar is geen ruimte meer om te denken. Jelly Skippers flikt het weer. De jonge regisseur uit Antwerpen, maar binnen in Burgum, maakt verliezen hier haar debuut op oerrol met Solveig. Een monoloog over wanhoop en verlangen. Voor dit hier had Skippers het roer radicaal omsmieten en komt mijn stik zonder woorden, zonder tekst. En dit keer net in een zeel, maar op een romte, op een skip, op het water. Het publiek daar de knippels in het wetter. Omdat ik het stom vind om mezelf te herhalen. Dus ik wil iets helemaal oors. Neemt je dan als regisseur bewust risico's? Ja. Ja, daar heb ik soms ook wel heel erg spijt van, want dat is het soms verschrikkelijk eng. Ja, maar doe maar elke keer het wiel opnieuw uitvinden zelf. En dat is heel spannend. Kijk, echt een weekendje stien naar het skips toen en dat ik het echt net meer wist. Toen ben ik maar ergens hier in het bos gaan repeteren en daar om iets te doen, helemaal iets te oosten ervan. En toen kwam ik hier weer om en toen ging het eigenlijk gewoon weer goed. En dan vind je het weer om. Ja, het is heel spannend. Ik wil een voorstelling maken over 2 meisjes die van elkaar gehouden. Echt heel bot, maar dat het net ken. En nou ja, je wil soms zo graag lopen dat als je van elkaar houdt, dat een liefde altijd de jeugd had en besteedt. En dat het dan ook wel lukt, dat de genoeg is. Maar dat is gewoon net genoeg. Of soms net. En daar wil ik een voorstelling om maken. Hoe dat afscheidt van 2 meisjes die van elkaar houden. En in hoeverre liep het aan die haatpersoon op de regisseur? Ja, die liep het op de regisseur. Met al je liedje stukjes. Ja, elke voorstelling is het een liedstukje voor mezelf. Daarom is het zo eng dat meisjes in komen. Ja, veel is dat? Jou is zelfs bleert. Nee, ik had het gevoel dat de meisjes in mijn hollen zitten als ze ernaar juggen. Verliezen hier waar de debuterende regisseur Jelly Skippers nog door haar eigen actrice omschreeuwen als kordaat en soms tieren zelfs hut. Een regisseur en meisje in ontwikkeling, zei ze zelfs. En hoe zit het dan nou? Ik vind het soepel. Ik vind noffelijk. Dat is, dat zit ik. Maar het is van mij wennen, omdat ik in de amateur dingen zit dat toch wat oors. Dat werd, Is het streng? Nee, ik vind dat streng. Nee, dat kan ik net zitten. Maar je moet er wel consequent zijn in dingen. Het is een zacht vanken. Ik vind dat het samen zitten. Misschien druk ik dat wat verkeerd uit, maar ik vind het net een hudde type, al weet ik het wat meer. En dat valt altijd mij te oorlezen in dingen en zo. Ja. Ja, nee, ik weet het net zo goed als ik verloren ben. Nou, wie het is. Misschien dat ik me er iets meer bij deljoen ha. Weet je wel? Vorig jaar ik denk ik meer een beeld van hoe je wezen moet, hè? En misschien ga ik me er wel wat meer bij deljoen, dat ik het zelf doe of zo. Dat is best waar het best. Ja, dat ik het op mijn manier doe. Ik vertelde mijn heid hoe deze voorstelling en hoe dat ik het zo lastig vind. Omdat ik zei, vroeger verzon ik dit soort verhaaltjes met mijn poppen. En nou stik ik hier op het waterpoel te waan. Oh mijn god. Commissaris net helemaal zegt, Jelly, dit ken net. Dus het had misschien heel wat met mij te maken als lied Famke. Of zo, ik weet het. Kun je de tijd stilzetten? 4 verneemde Europese folkbands beziek je het met elkaar in Time Project. Mooi muziek en video. Herman Zijlstra docht verslag. Maybe I could never deal with it the right way. I always had problems to manage my time. This project started like that. I was in Switzerland and was watching a cuckoo's clock, and as a musician it made a very nice click, clack, click. Suddenly the cuckoo's clock made cuckoo, and I was so surprised. All the music is based on the tempo of 1 second. So they have to hear the clack of the seconds through the whole show.
And this computer sending signals to the mixer, and the mixer is reproducing the things we programmed for before. You're just watching the show? Yes, I'm just watching the show. Okay. And I don't believe that tradition is something that is old and standing for something solid, because it's very often used by politics, for example, to show that this is solid. For me, tradition is something that is going on. Folk music of Europe often nearly disappeared by mass media, by commercial music, by influences like from pop music. Every band in Europe is trying to get very rich and famous with rock and pop music. Yeah. Why aren't you guys doing that? Because we don't want to get famous and rich. No. No. We want to play what we want to play, and what we want to play is our roots, you know. They do something honest and alive. To play traditional violin in the age of 6, and your father plays the instrument, you will hear first, this is a very sad song and this is a very happy song. So you will, and later you will learn how to put your fingers. But today, when we learn instruments and when we learn music, we usually tell children how they should move, and then how they should count and what the scores means, and then and in the end we show them what they have to do to put a little bit of expression in their music. Mm-hmm. Yeah. But I think when you learn traditional music, you learn first by the sound, and the sound first gives you the emotion, and later the techniques. The techniques, yeah. Theater is hier op Oerol, maar een werkelijk fantastische voorstelling. Gewoon wij zoeken daar een reportage over maken, maar deze keer vragen wij haar om zelf wat te bedenken. We maken ze duidelijk maken wat het voor haar betekent om op locatie te werken. Want dat is zelf heel wat oor zoals in een theaterspel. Nou, dat hebben ze die in. Voor jou het al, elke dag de minuut van theater. Dit weer het Oeroljournaal voor jou. Wat doen we morgen? We volgen een Zwitsers-Amerikaans echtpaar dat stratentheater maakt. En hoe reageren de mensen op Walking, de grote onthaastkuiertocht van de Amerikaanse theatermaker Robert Wilson? Ontmoen.